U luistert naar de KRO op Radio 4. In ons literair programma Spektakel kunt u luisteren naar De Opdracht. Een hoorspel naar het toneelstuk van Heiner Müller. Vertaling Leon van der Zande, regie Johan Dronkers. Vanavond in Spektakel een stuk van een als moeilijk en lastig bekend staand auteur. Zowel voor het publiek als voor de regering van zijn land. Die auteur is Heiner Müller, geboren in 1929 in Eppenhausen in Saksen. En hij woont in de DDR. Die beheerden, de DDR-autoriteiten, hebben nogal eens wat te stellen gehad met Müller. Stukken van hem mochten meerdere malen niet of pas veel later worden opgevoerd. Zonder dat hij nou een dissident is, hij wil ook niet weg uit de DDR, gaat Müller wel altijd zijn eigen en eigenzinnige weg. Hij houdt zich niet aan voorgeschreven paden van moraal of esthetiek. De wetten van het sociaal realisme bestaan nog bestonden ooit voor hem. Zijn vroege stukken gaan over de opbouw van een socialistische maatschappij, met de eeuwigdurende conflictueuze tegenstelling individu-collectief. De revolutionaire ontwikkelingen, noodzakelijk in de maatschappij, kosten de mens veel individueel geluk. Geweld komt bij die tegenstelling vrij. Misschien is de uiteindelijke vrede alleen met geweld te bereiken. Müller werd dikwijls vergeleken met Brecht. Ook Müller wil iets meer met het theater dan alleen vermaak. Ook zijn lastige, maar ook zeer poëtische taalgebruik verhindert een al te grote identificatie van de toeschouwer met wat hij te zien krijgt. De laatste jaren schuift Müller in de richting van het surrealisme. Hij wordt nu meer en meer met de Franse toneelmaker en schrijver Artaud vergeleken. Der Auftrag, de opdracht, waar ik u vanavond stukken uit laat horen, stamt ook uit die laatste periode. Het is geschreven in 1979 en door Müller ook voor de radio bewerkt. De handeling in dit stuk is nauwelijks meer realistisch te noemen, maar symbolisch. De opdracht speelt zich af voor en na de Franse revolutie. De motieven voor dit stuk haalde Müller uit Das Licht auf den Galgen van Anna Segers. Drie hoofdpersonages uit de opdracht hebben die taak. Eén is de Buisson. Ik ben die ik was. De Buisson. Zoon van slavenhouders op Jamaica, met erfrecht op een plantage met 400 slaven. Thuisgekomen in de schoot van de familie om zijn erfenis te aanvaarden, vanuit de bedekte hemel van Europa, die betrokken was door de walm van de branden en de bloednevel van een nieuwe filosofie, in de zuivere lucht van de Caraïbische eilanden. Nadat de verschrikkingen van de revolutie hem de ogen geopend hebben voor de eeuwige waarheid, dat al het oude beter is dan al het nieuwe. De tweede is Galoudek. Boer uit Bretagne, die de revolutie heeft leren haten in de bloedregen van de guillotine. Ik wou dat de bloedregen rijkelijker gevallen was. En niet alleen op Frankrijk. Trouwe dienaar van de genadige heer de Buisson. Geloof aan de heilige orde van de monarchie en de kerk. En de derde, de Spaanse neger Sasportas. Op de vlucht voor de zegerijke zwarte revolutie op Haiti heb ik me bij de heer de Buisson aangesloten, omdat God mij voor de slavernij geschapen heeft. Ik ben zijn slaaf. Is dat genoeg? Bravo. Deze drie mannen hadden van een zekere Antoine de opdracht gekregen om op Jamaica een slavenopstand te beginnen tegen de Engelse kroon. Een matroos brengt een brief over van Galoudek, die inmiddels gestorven is. En in die brief wordt de mislukking van die opdracht medegedeeld. Het is een flashback. Want in Frankrijk heeft het revolutionaire bewind plaatsgemaakt voor de Napoleontische overheersing. Vive de Republiek! In naam van burgers Sasportas, die opgehangen is in Port Royal.
Deel u mee dat wij de opdracht moeten teruggeven die de conventie ons via uw persoon heeft gegeven, omdat wij hem niet konden uitvoeren. Misschien kunnen anderen meer bereiken. Over Debusson zult u niets meer horen. Het gaat hem goed. Het is wel zo dat de verraders een goede tijd hebben als de volkeren in bloed gaan. Zo is de wereld ingericht. En het is niet goed zo. Verontschuldigt u mij mijn handschrift. Ze hebben mijn been afgenomen. En ik schrijf met koorts. Ik hoop dat deze brief u in een goede gezondheid aantreft. En verblijf met republikeinse groet. Neem de brief. Hij moet aankomen. En als het laatste is wat je doet, dat moet je voor me doen. Bent u burger Antoine? Dan is dit hier een brief voor u. Van een zekere Galoudek. Het is niet mijn schuld als de brief al oud is. Misschien is de zaak opgelost. Door de Spanjaarden werden we vastgehouden op Cuba. En door de Engelsen in Trinidad. Tot uw consul Bonaparte vrede sloot met Engeland. En toen hebben ze me geplunderd in Londen, op straat, omdat ik dronken was. Maar de brief niet gevonden. Wat deze Galoudek betreft, hij wordt niet meer ouder. Hij is gekrepeerd in een hospitaal op Cuba. Half gevangenis, half hospitaal. Hij lag daar met koudvuur, ik met koorts. Neem de brief. Hij moet aankomen. En als het laatste is wat je doet, dat moet je voor me doen. Was het laatste wat hij tegen me gezegd heeft. En het adres van een bureau en uw naam, als u deze Antoine bent. Maar daar is geen bureau meer en over u, als dat uw naam is, Antoine, weet ook niemand iets daar waar het bureau was. Een man die achter de stijgers in een kelder woont, heeft me naar een school gestuurd, waar een Antoine als leraar moet hebben gewerkt. Maar daar wisten ze ook niks over hem. En toen heeft een schoonmaakster me gezegd, uw neef heeft u hier gezien. Hij is voerman. Hij heeft u aan mij beschreven, als u diegene bent. Ik ken geen Galoudek. Ik weet niet wat aan de brief hem zo belangrijk was. Iets met een opdracht die hij moet teruggeven, zodat anderen met zijn werk doorgaan. Wat het ook voor werk was. Hij heeft uiteindelijk over niks anders meer gepraat. Behalve als hij brulde. Dat was de pijn aan zijn wonden. Die kwam in golven. En lang genoeg heeft het geduurd voor hij met sterven klaar was. De dokter zei, zijn hart is te sterk. Hij moest al 10 keer dood zijn. Soms houdt de mens te weinig uit, soms te veel. Het leven is een gemeenheid. De ander over wie hij eens een brief schrijft, een neger, heeft een snellere dood gehad. De brief heeft hij mij voorgelezen, zodat ik hem van buiten ken. Voor het geval hij verloren gaat. En als u hem nog altijd niet kent, wil ik u vertellen wat ze met hem gedaan hebben. En hoe hij gestorven is. U was er niet bij. Eerst hebben ze mijn been tot aan de knie afgesneden en toen de rest. Het was zijn linker, toen. Ik weet van geen opdracht. Ik deel geen opdrachten uit. Ik ben geen heer. Ik verdien mijn geld met privélessen. Dat is weinig. En slachtpartijen heb ik genoeg gezien. Ik weet het mijne van de anatomie van de mens. Galoudek. De bakens in Frankrijk zijn verzet. Antoine wil niet aan zijn revolutionaire verleden worden herinnerd. Het relaas van de drie mannen, Debuisson, Sasportas en Galoudek, is gegoten in een kolkende, hallucinerende flashback. We waren op Jamaica aangekomen. 3 gezanten van de Franse conventie. Onze namen? Debuisson. Galoudek. Sasportas. Onze opdracht? Een slavenopstand tegen de heerschappij van de Britse kroon in naam van de Republiek Frankrijk. Die het moederland van de revolutie is. De verschrikking van de troon. De hoop van de armen.
waar alle mensen gelijk zijn onder de bijl van de gerechtigheid. Die geen brood heeft tegen de honger in haar voorsteden, maar handig genoeg om de fakkel van de vrijheid, gelijkheid, broederschap in alle landen te dragen. We stonden op het plein bij de haven. In het midden van het plein was een kooi opgesteld. We hoorden de wind vanuit zee. Het harde ruisen van de palmbladeren. Het vegen van de palmwaaiers waarmee de negerinnen het stof van het plein keerden. Het steunen van de slaven in de kooi. De branding. We zagen de borsten van de negerinnen. Het bloedige gespriemde lichaam van de slaven in de kooi. Paleis van de gouverneur. De zijde. Dat is Jamaica. Schande van de Antillen. Slavenschip in de Caribische Zee. Tot wij met ons werk klaar zijn. Je kunt meteen beginnen. Ben je niet hierheen gekomen om de slaven te bevrijden? Dat in de kooi is een slaaf. Morgen zal hij het geweest zijn. Als hij vandaag niet bevrijd wordt. Ze stellen ze in de kooi ten toon. Als ze geprobeerd hebben weg te lopen van andere misdaden. Ter afschrikking tot de zon ze doet wegdorren. Dat was al zo toen ik uit Jamaica wegging. 10 jaar geleden. Kijk er niet naar, zoals Portas. Eentje kunnen we niet helpen. Altijd sterft er maar één. Geteld worden de doden. De dood is het masker van de revolutie. Als ik van hier wegga, zullen er anderen in de kooi hangen. Met een witte huid, tot de zon ze zwart brandt. Dan zullen velen geholpen zijn. Misschien kunnen we beter een guillotine opstellen. Dat is netter. De rode weduwe is de beste boenvrouw. De geliefde van de voorsteden. Ik blijf erbij dat een kooi een goede zaak is. Als de zon hoog genoeg staat voor een witte huid. Wij zijn niet hier om elkaar onze huidskleur te verwijten, burgers van Sportas. Wij zijn niet gelijk voor wij elkaar onze huid hebben afgetrokken. Dat was een slecht begin. Laten wij onze maskers voordoen. Ik ben die ik was. De Bisson. Zoon van slavenhouders op Jamaica, met erfrecht op een plantage met 400 slaven. Thuisgekomen in de schoot van de familie om zijn erfenis te aanvaarden, vanuit de bedekte hemel van Europa, die betrokken was door de walm van de branden en de bloednevel van een nieuwe filosofie, in de zuivere lucht van de Caraïbische eilanden. Nadat de verschrikkingen van de revolutie hem de ogen geopend hebben voor de eeuwige waarheid, dat al het oude beter is dan al het nieuwe. Overigens ben ik arts, een helper van de mensheid zonder aanzien des persoons, heer of slaaf. Ik maak de een zo goed als de ander beter, opdat alles zo blijft als het is, zolang het duurt. Mijn gezicht, het roze gezicht van de slavenhouder die op de wereld niets te vrezen heeft dan de dood. En zijn slaven. Wie ben jij, Karudek? Boer uit Bretagne, die de revolutie heeft leren haten in de bloedregen van de guillotine. Ik wou dat de bloedregen rijkelijker gevallen was. En niet alleen op Frankrijk. Trouwe dienaar van de genadige heer de Bisson. Geloof aan de heilige orde van de monarchie en de kerk. Ik hoop dat ik dat niet te vaak zou moeten bidden. Je bent 2 keer uit je rol gevallen, Galoudek. Wie ben je? Een boer uit Bretagne, die de revolutie heeft leren haten in de bloedregen van de guillotine. Trouwdienaar van de genadige heer de Bisson. Ik geloof aan de heilige orde van de monarchie en de kerk. Ik geloof aan de heilige orde van de monarchie en de kerk. Ik geloof aan de heilige orde van de monarchie en de kerk. Sasportas. Ja, masker? Jou zou het niet zwaar moeten vallen, de slaaf te spelen, Sasportas. In jouw zwarte huid. Op de vlucht voor de zegerijke zwarte revolutie op Haiti heb ik me bij de heer de Bisson aangesloten, omdat God mij voor de slavernij geschapen heeft. Ik ben zijn slaaf. Is dat genoeg? Bravo. De volgende keer zal ik je met mijn mes antwoorden, burger Galoudek. Ik weet dat jij de zwaarste rol speelt, Sasportas. Ze is je op het lijf geschreven. Met de zwepen die een nieuw alfabet zullen schrijven op andere lichamen in onze hand. Zegenrijke revolutie. Dat is niet goed. Zoiets zeg je niet tegen heren. Zwarte revolutie. Nee, is ook niet goed. Zwarte maken een oproer als het bij ze opkomt. Een revolutie. Heeft de revolutie niet gezegevierd op Haiti?
de zwarte revolutie. Het is het uitschot dat gezegevierd heeft. Op Haiti heerst het uitschot. Jij spuugt in de foute richting. Ik ben je heer. Zeg het nu. Op de vlucht voor het uitschot dat Haiti in een riool veranderd heeft. Riool is goed. Je leert snel, Sasportas. Haal je handen voor je gezicht weg. En zie het vlees aan dat in deze kooi sterft. Jij ook, Kadoudek. Het is jou. En jou. En mijn vlees. Zijn gesteun is de Marseillaise van de lichamen waarop de nieuwe wereld gebouwd wordt. Leer die melodie. We zullen haar nog lang horen, of we willen of niet. Het is de melodie van de revolutie, ons werk. Velen zullen in deze kooi sterven voordat ons werk gedaan is. Velen zullen in deze kooi sterven omdat wij ons werk doen. Dat is wat wij voor de ons gelijken doen met ons werk. En misschien alleen dat. Onze plaats is de kooi als onze maskers scheuren voor die tijd. Die revolutie is het masker van de dood. De dood is het masker van de revolutie. Kijk, die reusachtige neger daar is de oudste slaaf van mijn familie. Hij is doof en stom. Iets tussen mens en dier in. Hij zal in de kooi spugen. Misschien moest jij dat ook doen, Sasportas. Of dat je jouw zwarte huid leert haten zolang dat voor ons nodig is. Dan zal hij mij mijn schoenen kussen. Hij likt zijn lippen af, zien jullie? En op zijn rug mij, zijn oude heer, het huis van mijn vader indragen, knorrend van genot. De familie opent haar schoot. Morgen begint ons werk. De revolutie is het masker van de revolutie. De maskerade begint. Toneel op toneel. De Bisson als slavendrijver, Sasportas als slaaf. En de vrouw die eerste liefde heet. Een allegorische figuur. De kleine Victor heeft revolutie gespeeld. Nu komt hij thuis, in de schoot van de familie. Thuis bij papa, met de wormstekere hersenpan. Thuis bij mama, met haar geur van verrotte bloemen. Heb je je pijn gedaan, kleine Victor? Kom dichterbij en laat je wonden zien. Ken je me niet meer? Je hoeft niet bang te zijn, kleine Victor, niet van mij. Niet van je eerste liefde, die je bedrogen hebt met de revolutie. Je bloedbesmeurde tweede, met wie je in het slijk gewendeld hebt, 10 jaar lang in concurrentie met het gepeupel. Of in lijkenhuizen, waar haar buit uittelt. Ik ruik haar parfum van stalmest. Tranen, kleine Victor, heb je haar erg lief gehad? Ach, de Bisson, ik heb het je gezegd, ze is een hoer. De slang met de bloeddorstige schaamte. De slavernij is een natuurwet, zo oud als de mensheid. Waarom moet ze ophouden voor haar? Bekijk mijn slaaf eens en de jouwe, ons eigendom. Hun leven lang zijn ze dieren geweest. Waarom moeten ze mensen zijn? Omdat het in Frankrijk op een papier staat, nauwelijks leesbaar door zoveel meer bloed dan er voor de slavernij gevloeid heeft, hier op jou en mijn mooie Jamaica? Ik zal je een verhaal vertellen. Op Barbados is een eigenaar van een plantage doodgeslagen, 2 maanden na de afschaffing van de slavernij. Ze kwamen bij hem, zijn bevrijden. Ze liepen op hun knie als in de kerk. En weet je wat ze wilden? Terug in de geborgenheid van de slavernij. Dat is de mens. Zijn eerste thuis is de moeder. Een gevangenis. Slaven heffen de moeder in de kast, haar rokken boven haar hoofd. Hier gaat het, het thuisland. Hier geeuwt hij de schoot van de familie.
Spreek een woord als je terug wilt en ze stopt je erin, die idiote, de eeuwige moeder. Die arme man op Barbados heeft het niet zo goed getroffen. Met knuppels hebben ze hem doodgeslagen, zijn niet meer slaven. Als een dolle hond, omdat hij ze niet heeft teruggenomen uit de koude lente van hun vrijheid onder de geliefde zweep. Bevalt het verhaal je, burger Debisson? De vrijheid woont op de rug van de slaven. De gelijkheid onder de bijl. Wil jij mijn slaaf zijn, kleine Victor? Heb je me lief? Heb je me lief? Dit zijn de lippen die jou gekust hebben. Slavin schildert haar een grote mond. Ze herinneren zich, Victor Debisson, jouw huid. Dit zijn de borsten die jou verwarmd hebben, kleine Victor. Slavin schminkt haar borsttepels. Ze zijn jouw mond en jouw handen niet vergeten. Dit is de huid die jouw zweet heeft gedronken. Dit is de schoot die een zaad heeft ontvangen dat mijn hart verbrandt. Slavin schildert haar een blauw hart. Zie je die blauwe vlam? Weet je hoe ze op Cuba de weggelopen slaven vangen? Ze jagen op ze met bloedhonden. En zo wil ik van haar terugnemen, burger Debisson, wat jouw hoer, de revolutie, mij ontroofd heeft. Mijn eigendom. Slaven als honden, door Galoudek met de zweep, door het vaderspook met pakse geroepen geleid, jagen op Debisson. Met de tanden van mijn honden wil ik uit jouw bevlekte vlees bijten het spoor van mijn tranen, mijn zweet, mijn schreeuwen van wellust. Met de messen van hun klauwen uit jouw vel mijn bruidskleed snijden. Jouw adem, die naar de dode lichamen van de koningen smaakt, omzetten in de taal van de kwelling die de slaven behoort. Ik wil jouw geslacht eten. Aan een tijger baren die de tijd verslindt, waarmee de klokken mijn lege hart slaan, waardoor de regens van de tropen lopen. Slavin zet haar een tijgermasker op. Gisteren ben ik begonnen jou te doden, mijn hart. Nu heb ik lief jouw lijk. Als ik dood ben, zal mijn stof om jou schreeuwen. Ik wil jou deze teef ten geschenke geven, kleine Victor, opdat je haar met jouw bedorven zaad vult. En voordien wil ik haar laten uitzwepen, opdat jullie bloed zich vermengt. Heb je me lief? Debisson, men moet een vrouw niet alleen laten. Slaven nemen Galoudek de zweep af, sluiten de kast, schminken eerste liefde af, zetten Debisson op de troon, eerste liefde als voetenbank, smukken Galoudek op als Danton en Sasportas als Robespierre. Het theater van de revolutie is geopend. Ga op je plaats staan, Danton, aan de schandpaal van de geschiedenis. Ziet de parasiet die het brood van de hongerige opschrokt. De woesteling die de dochters van het volk onteert. De verrader die zijn neus optrekt voor de geur van het bloed waarmee de revolutie het lichaam van de nieuwe maatschappij was. Zal ik je zeggen waarom je geen bloed meer kunt zien, Danton? Heb je revolutie gezegd? De greep naar de vleespot was jouw revolutie. Het vrijkaartje voor het bordeel. Daarvoor heb je je breed uit op de tribunes neergezet onder applaus van het gepeupel. De leeuw die de aristocraten de laarzen likte. Smaakt jou het speeksel van de Bourbons?
Heb je het ook lekker warm in de kont van de monarchie? Zij is stoutmoedigheid. Schud maar, je gepoederde manen. Langer dan tot je hoofd valt onder de bijl van de gerechtigheid, zal je de deugd niet bespotten. Je kunt niet zeggen dat ik je niet gewaarschuwd heb, Danton. Nu zal de guillotine met je praten. De verheven uitvinding van het nieuwe tijdperk, dat over jou heen zal schrijden, zoals over alle verraders. Haar taal zal je begrijpen. Je hebt haar goed gesproken in september. Slaven slaan Galudek zijn Dantonkop af. Gooi hem elkaar toe. Galudek lukt het hem te vangen. Waarom klem je je mooie hoofd niet tussen je benen, Danton? Waar bij de luizen van je uitspattingen en de gezwellen van je zonden je verstand zit. Nu is het mijn beurt. Galudek als Danton. Ziet de aap met zijn gebroken kinnenbak. De bloeddorstige die zijn kwijl niet kan binnenhouden. Heb je je bek te vol genomen? Rechtschapenen, met je preken over deugd? Dat is de dank van het vaderland. De vuist van de gendarm. Slaven rukken Sasportas de kinnenbak van zijn Robespierre-kop. De kinnenbak valt op de grond. Is er iets van je afgevallen? Mis je iets? Eigendom is diefstal. Voel je de wind in je hals? Dat is de vrijheid. Pas op dat je je sluwe hoofd niet helemaal kwijtraakt, Robespierre, door de liefde van het volk. Heb je revolutie gezegd? De bijl van de gerechtigheid, wat? De guillotine is geen broodfabriek. Economie, Horatio. Economie. Slaven slaan Sasportas zijn Robespierre-kop af en gebruiken hem als voetbal. Dat is de gelijkheid. Leve de Republiek! Heb ik je niet gezegd? Jij bent de volgende. Dat is broederschap. Sasportas Robespierre brult. Wat heb je tegen voetbal? Want Renou, zal ik je zeggen waarom jij het zo vurig gemunt had op mijn mooie hoofd? Ik wed als jij je broek laat zakken, stuift het. In het theater van de revolutie. Dames en heren, het theater van de revolutie is geopend. Attractie, de man zonder onderlichaam. Maximiliaan de Grote, de stoelenpoeper, de pomadepoetser uit Arras, de bloedige Robespierre. Mijn naam staat in het pantheon van de geschiedenis. Een mannetje staat in het bos heel stil en stom. Hij heeft van louter purper een manteltje om. Parasiet, syfilisleier. Aristocraat. Heugelaar! Eunuch! Lakai van Wall Street! Zwijn! Hyena! Ze slaan elkaar de koppen weer af. Debisson applaudisseert. Slaven sleuren hem van de troon. Zetten Sasportas de deur uit. Galudek als voetenbank. Kroning van Sasportas. Het theater van de Witte Revolutie is afgelopen. We veroordelen je ter dood, Victor de Bisson. Omdat jouw huid wit is. Omdat jouw gedachten wit zijn onder jouw witte huid. Omdat jouw ogen de schoonheid van onze zusters gezien hebben. Omdat jouw handen de naaktheid van onze zusters aangeraakt hebben. Omdat jouw gedachten hun borsten gegeten hebben, hun lichaam, hun schaamte. Omdat jij een bezitter bent, een heer. Daarom veroordelen we jou ter dood, Victor de Bisson. De slangen zullen je stront vreten. Jouw reet de krokodillen, de piranha's jouw ballen. De ellende met jullie is... Jullie kunnen niet sterven. Daarom doden jullie alles om je heen. Vanwege jullie dode ordeningen, waarin de roes geen plaats heeft. Vanwege jullie revolutie zonder geslacht. Heb je deze vrouw lief? Wij nemen haar, zodat je gemakkelijker sterft. Wie niet bezit, sterft gemakkelijker. Wat is nog van jou? Zeg het snel. Onze school is de tijd.
Ze komt niet terug en geen adem voor dialectiek. Wie niet leert, sterft ook. Jouw vlees, onze honger. Jouw bloed leegt onze aderen. Jouw gedachten. Wat? Wie zweet voor jullie filosofieën? Nog je urine en je stront zijn uitbuiting en slavernij. Om over je zaad maar niet te spreken. Des te laat uit dode lichamen. Nu is er niets meer van jou. Nu ben je niets. Nu kan je sterven. Graaf hem in. In een lange monoloog van Debisson tilt Müller de revolutie en de daarmee gepaardgaande processen over de grenzen van de tijd heen. Debisson dringt door tot zijn latere stand- en lotgenoten, het witte boerenproletariaat. Ik sta tussen mannen die mij onbekend zijn. In een lift, met tijdens het omhooggaan rammelende metalen buizen. Ik ben gekleed als een employé, of als een arbeider op een feestdag. Ik heb zelfs een das omgebonden. De boord schuurt om mijn hals, ik zweet. Als ik mijn hoofd beweeg, knelt de boord mijn hals af. Ik heb een afspraak met de chef. Ik neem aan dat het om een opdracht gaat die mij gegeven zal worden. Mijn horloge lijkt iets niet te kloppen. Maar ook voor een vergelijking van de tijden is geen tijd meer. Ik ben, zonder dat ik heb gemerkt waar de andere heren zijn uitgestapt, alleen in de lift. Met een huivering die zich in mijn haarwortels vastgrijpt, zie ik op mijn horloge, waarvan ik mijn blik nu niet meer kan losscheuren, de wijzers met toenemende snelheid de cijferplaat rondcirkelen, zodat tussen elke oogknippering steeds meer uren voorbij gaan. Mij wordt duidelijk dat al lang iets niet klopte. Met mijn horloge, met deze lift, met de tijd. Ik verval in wilde speculaties. Misschien barst de wereld uit elkaar. En is mijn opdracht, die zo belangrijk was dat de chef mij persoonlijk wilde mededelen, al zinloos geworden door mijn nalatigheid. Niet ontvankelijk in de kantoortaal die ik zo goed heb geleerd. Overbodige wetenschap. Ad acta. Die niemand meer zal inzien, omdat hij juist de laatst mogelijke maatregel tegen de ondergang betrof, waarvan ik nu het begin beleef. Opgesloten in deze krankzinnig geworden lift met mijn krankzinnig geworden polshorloge. Vertwijfelde droom in de droom. Ik heb de gave, eenvoudig door mij op te rollen, mijn lichaam in een projectiel te veranderen, dat het plafond van de lift doorbrekend de tijd inhaalt. Koud ontwaken. In de langzame lift voor de blik op het razende horloge. Ik stel mij de vertwijfeling van nummer 1 voor. Zijn zelfmoord. Zijn hoofd, waarvan het portret alle kantoren opsmukt. Op het bureau. Bloed uit een zwart omrand gat in zijn waarschijnlijk rechter slaap. Ik heb geen schot gehoord. Maar dat bewijst niets. De muren van zijn bureau zijn natuurlijk geluidsdicht. Met incidenten is bij de bouw rekening gehouden. En wat er in het bureau van de chef gebeurt, gaat de bevolking niets aan. De macht is eenzaam. Ik verlaat de lift bij de volgende stop en sta zonder opdracht, de niet meer benodigde das nog altijd belachelijk onder mijn kin geknoopt, op een dorpsstraat in Peru. Droge modder met rijsporen. Aan beide kanten van de straat reikt een kale vlakte met ongewone grasmatten en vlekken van grauwig struikgewas onduidelijk naar de horizon, waarboven een gebergte in nevel schemert. Links van de straat zijn barakken gebouwd. Ze zien er verlaten uit. De ramen zwarte gaten met resten glas. Voor een aanplakbord met reclame voor producten uit een vreemde beschaving staan twee reusachtige inwoners. Van hun ruggen gaat een dreiging uit. Ik denk na of ik moet teruggaan. Nog ben ik niet gezien. Nooit had ik gedacht tijdens mijn vertwijfelde opstijgen naar de chef dat ik heimwee zou kunnen krijgen naar de lift die mijn gevangenis was.
Hoe moet ik mijn aanwezigheid in dit niemandsland verklaren? Ik heb geen parachute als bewijs te overleggen. Geen vliegtuig of autowrak. Wie kan mij geloven dat ik uit een lift naar Peru gekomen ben? Voor en achter mij de straat, geflankeerd door de vlakte die tot de horizon reikt. Hoe moet trouwens een toenadering mogelijk zijn? Ik ken de taal van dit land niet. Ik zou net zo goed doofstom kunnen zijn. Het zou beter zijn als ik doofstom was. Misschien bestaat er medelijden in Peru. Mij rest alleen de vlucht naar het hopelijk totaal verlaten gebied. Misschien voor de ene dood naar een andere, maar ik geef de voorkeur aan de honger over het mes van de moordenaar. In ieder geval zit ik zonder middelen om mij vrij te kopen met mijn geringe contanten in vreemde valuta. Het wordt mij door het noodlot niet eens vergund in dienst te sterven. Mijn zaak is een verloren zaak. Ik ben employé bij een gestorven chef. Mijn opdracht opgesloten in zijn brein, dat niets meer loslaat tot de kluizen van de eeuwigheid geopend worden. Hopelijk niet laat maak ik mijn das los die correct zit en mij daarom zoveel zweet gekost heeft op mijn weg naar de chef. En laat het opvallende kledingstuk in mijn jasje verdwijnen. Bijna had ik hem weggegooid. Een spoor. Bij het omdraaien zie ik voor het eerst het dorp. Leem en stro door een open deur en hangmat. Koud zweet bij de gedachte dat ik van daaruit zou zijn gadegeslagen. Maar ik kan geen teken van leven ontdekken. Het enige dat beweegt, een hond die in een walmende vuilnishoop woelt. Ik heb te lang gedraald. De mannen maken zich los van het aanplakbord en komen schuin de straat over op mij af. Aanvankelijk zonder mij aan te kijken. Ik zie de gezichten boven mij. Onduidelijk zwart het ene, de ogen wit, de blik niet te vatten. De ogen hebben geen pupillen. Het hoofd van de ander is van grijs zilver. Een lange rustige blik uit ogen waarvan ik de kleur niet kan vaststellen. Iets roods glinstert daarin. Door de vingers van de zwaar naar beneden hangende rechterhand, die eveneens uit zilver lijkt te bestaan, loopt een trilling. De bloedbanen lichten op uit het metaal. De zilveren man gaat achter mij langs, de zwarte achterna. Mijn angst vervliegt en maakt plaats voor teleurstelling. Ik ben niet eens een mes waard of de wurggreep van handen van metaal. Lag in de rustige blik die vijf stappen lang op mij gericht was niet zoiets als verachting? Waaruit bestaat mijn misdaad? De wereld is niet ten onder gegaan, vooropgesteld dat dit hier geen andere wereld is. Hoe vervult men een onbekende opdracht? Wat kan mijn opdracht zijn in deze woeste streek aan gene zijde van de beschaving? Hoe moet de employé weten wat er in het hoofd van de chef aan de hand is? Geen wetenschap van de wereld zal mijn verloren opdracht uit de hersenvezels van de overledene tevoorschijn rukken. Met hem wordt hij begraven. De staatsbegrafenis, die misschien nu al op gang komt, garandeert de opstanding niet. Iets als vrolijkheid breidt zich in mij uit. Ik neem mijn jasje over mijn arm en knoop mijn hemd open. Mijn lopen is wandelen. En voor mij loopt de hond over de straat. Een hand dwars in zijn bek. De vingers zijn naar mij toegekeerd. Ze zien er verbrand uit. Met een dreiging, niet op mij gericht, kruisen jonge mannen mijn weg. Waar de straat in de vlakte uitkomt, staat in een houding alsof ze op mij gewacht heeft. Een vrouw. Ik steek mijn armen naar haar uit. Hoe lang hebben ze geen vrouw aangeraakt? En hoor een mannenstem zeggen: deze vrouw is de vrouw van een man. De toon is definitief. En ik loop verder. Als ik omkijk, steekt de vrouw haar armen naar mij uit. Zij ontbloot haar borsten. Op een met gras overgroeide spoordijk knutselen twee jongens aan een kruising tussen een stoommachine en een locomotief die op een afgebroken rail staat.
Ik, Europeaan, zie met één oogopslag dat er moeite vergeefs is. Dit voertuig zal zich niet bewegen. Maar ik zeg het de kinderen niet. Arbeid is hoop. En ga verder het landschap in. Dat niets te doen heeft dan wachten op het verdwijnen van de mens. Ik ken nu mijn bestemming. Ik gooi mijn kleren af. Op het uiterlijk komt het niet meer aan. Ergens en ooit zal de ander mij tegenkomen. De antipode. De dubbelganger met mijn gezicht van sneeuw. Eén van ons zal overleven. Na deze nachtmerrie van Debisson speelt de volgende scène, het slot, zich weer af op Jamaica, op een plantage. De opdrachtgevers in Frankrijk zijn niet meer aan de macht. De regering die ons de opdracht heeft gegeven hier op Jamaica een slavenopstand te organiseren, is niet meer in functie. Generaal Bonaparte heeft het directoire ontbonden met de bajonetten van zijn grenadiers. Frankrijk heet Napoleon. De wereld wordt wat zij was. Een thuis voor heren en slaven. Wat staren jullie? Onze firma staat niet meer in het handelsregister, zij is bankroet. De waar die wij te verkopen hebben, de betalende valuta tranen, zweet, bloed, wordt op deze wereld niet meer verhandeld. Ik ontsla ons van onze opdracht. Jou, Garoudek, de boer uit Bretagne. Jou, Sasportas, de zoon van de slavernij. Mij, Debisson, de zoon van de slavenhouder. Ieder in zijn eigen vrijheid of slavernij. Ons toneelstuk is afgelopen, Sasportas. Pas op als je je afschminkt, Garoudek. Misschien gaat je huid mee. Jouw masker, Sasportas, is je gezicht. Mijn gezicht is mijn masker. Het gaat mij te snel, Debisson. Ik ben een boer. Ik kan zo snel niet denken. Ik heb een nek geriskeerd een jaar en langer. Mijn bek aan flarden geprikt op geheime vergaderingen. Wapens gesmokkeld door kardons van bloedhonden, haaien en spionnen. Idioot gespeeld aan de tafels van de Engelse afzetters. Als jouw hond. Door de zon verbrand en door de koorts afgepeigerd op dit godverdomde werelddeel zonder sneeuw. Alles voor deze luie massa zwart vlees die zich niet bewegen wil, behalve onder de laars. En wat gaat mij de slavernij op Jamaica aan op de keper beschouwd? Ik ben Fransoos. Wacht, Sasportas. Maar ik wil ter plekke zwart worden als ik begrijp waarom dat alles niet meer waar zou zijn. En geschrapt en voor niets geen opdracht meer. Omdat in Parijs een generaal overmoedig is. Hij is nog niet eens Fransoos. Als je jou hoort praten, Debisson, dan zou je kunnen denken dat jij alleen maar gewacht hebt op deze generaal Bonaparte. Misschien heb ik echt gewacht op deze generaal Bonaparte. Zoals half Frankrijk op hem gewacht heeft. Revolutie maakt moe, Garoudek. In de slaap van de volkeren staan de generaals op en breken het juk van de vrijheid dat zo zwaar te dragen is. Merk je hoe het jouw schouders krom trekt, Garoudek? Ik geloof dat ik je ook niet begrijp, Debisson. Niet meer. De wereld een thuis voor heren en slaven. Slaven hebben geen thuisburger, Debisson. En zolang er heren en slaven bestaan, zijn wij van onze opdracht niet ontslagen. Wat heeft een generaalspoets in Parijs met de bevrijding van de slaven op Jamaica te maken, die onze opdracht is? 10.000 mannen wachten op ons bevel. Op het jouw, als je wilt. Maar het moet niet jouw stem zijn die het bevel uitspreekt. Ze slapen niet, ze wachten niet op een generaal. Ze zijn bereid te doden en te sterven voor jouw juk van de vrijheid, waarvan zij gedroomd hebben hun leven lang. Dat een dagelijkse dood is, als van een onbekende geliefde. Ze vragen er niet naar wat voor borsten ze heeft, of naar de maagdelijkheid van haar schaamte. Wat gaat deze mannen Parijs aan? Een verre hoop stenen, die een korte tijd lang de metropool van hun hoop was. Wat Frankrijk! Een land waar de zon niet kan doden. Waar het bloed de kleur van het morgenrood had een korte tijd lang. Op een bleek continent achter het graf van Atlantis. Van jullie generaal, ik ben zijn naam al vergeten, zal geen sprake meer zijn als de naam van de bevrijders van Haiti in alle schoolboeken staat. Je lacht. Ik lach, Sasportas. Vraag mij waarom. Kan zijn dat ik jou weer niet begrepen heb.
Ik weet niet of ik je nu moet doden of mij bij je verontschuldigen moet. Doe wat je wilt, zoals Porthos. Ach, de Wisson. Een ogenblik lang geloofde ik, wat je zegt is je mening. Ik had het moeten weten. Ik had moeten weten dat het een proef was. Ik heb de proef niet doorstaan, hè. Ieder van ons moet zo koud zijn als een mes, als het teken gegeven wordt en de slag begint. Het is niet angst wat mijn zenuwen doet sidderen, maar de vreugde op de dans. Ik hoor de trommels voordat ze geslagen worden. Ik hoor met mijn poriën. Mijn huid is zwart. Maar ik heb aan je getwijfeld. En dat is niet goed. Vergeef me, de Bisson. Je hebt je handen in bloed gedompeld voor onze zaak. Ik heb gezien dat het je zwaar gevallen is. Om beide heb ik je lief, de Bisson. Want hij die gedood moest worden, zodat hij onze zaak niet zou verraden, was mijns gelijke. En hij kon zijn dood goed gebruiken voor de volgende foltering, waarvoor jij je moest genezen van de gevolgen van de eerste, als arts en als helper van de mensheid. Maar hij zei, dood mij, zodat ik niet verraden kan. En jij hebt hem gedood voor onze zaak, als arts en als revolutionair. Je hoeft je niet te verontschuldigen, zoals Porthos. Het was geen proef. Onze namen zullen niet in de schoolboeken staan. En jouw bevrijder van Haiti, waar nu de bevrijde negers op de bevrijde mulatten inslaan of omgekeerd, zal lang moeten wachten op een plaats in het boek van de geschiedenis. Ondertussen zal Napoleon Frankrijk in een kazerne veranderen en Europa misschien in een slagveld. De handel bloeit in ieder geval. En de vrede met Engeland zal niet uitblijven. Wat de mensheid vereent, zijn zaken. Een revolutie heeft geen thuis meer. Dat is niet nieuw onder deze zon, die een nieuwe aarde misschien nooit zal beschijnen. De slavernij heeft vele gezichten. Haar laatste hebben wij nog niet gezien, zelfs Porthos. En wij ook niet, Caludec. En misschien was wat wij voor het morgenrood van de vrijheid hielden alleen het masker van een nieuwe, vreselijke slavernij. Waarmee vergeleken de heerschappij van de zweep op de Caraïbische eilanden en elders een vriendelijke voorsmaak op de zaligheden van het paradijs betekent. En misschien heeft jouw onbekende geliefde de vrijheid, als haar maskers zijn opgebruikt, geen ander gezicht dan het verraad. Wat jij vandaag niet verraadt, zal jou morgen doden. Vanuit het standpunt van de geneeskunde is de revolutie een doodgeboren kind, zelfs Porthos. Vanuit de Bastille naar de Conciergerie. De bevrijder wordt cipier. Dood aan de bevrijders is de laatste waarheid van de revolutie. En wat mijn moord in dienst van onze zaak betreft, de arts als moordenaar is geen nieuwe rol in het theater van de maatschappij. Voor de helpers van de mensheid betekent de dood niet zoveel. Een andere chemische toestand. Misschien heb ik, toen ik mijn handen in bloed dompelde voor onze zaak, ze alleen maar gewassen. Zelfs Porthos. Poëzie was altijd al de taal van de vruchteloosheid, mijn zwarte vriend. Wij hebben nu andere lijken op onze nek. En ze zullen onze dood zijn als wij ze niet afgooien voor de grafkuil. Jouw dood heet vrijheid, zelfs Porthos. Jouw dood heet broederschap, Caludec. Mijn dood heet gelijkheid. Het was goed rijden op hen toen ze nog onze paarden waren. De wind van morgen rond onze slapen. En nu waait de wind vanuit gisteren. De paarden zijn wij. Voelen jullie de sporen in je vlees? Onze bereiders hebben bagage. De lijken van het terreur, piramiden van dood. Voelen jullie het gewicht? Met elke twijfel die door onze hersenwindingen gaat, wegen ze zwaarder. Een revolutie heeft geen tijd haar doden te tellen. En wij hebben onze tijd nu nodig om de zwarte revolutie af te gelasten die wij zo grondig hebben voorbereid in opdracht van een toekomst die alweer verleden is, zoals de andere voor haar. Waarom komt in onze taal de toekomst alleen in enkelvoud voor, Caludec? Maar bij de doden ligt dat misschien anders als het stof een stem heeft. Denk na, zoals Porthos. Voor je voor de bevrijding van de slaven je nek riskeert in een afgrond die geen bodem meer heeft sinds dit bericht.
dat ik nu zal verorberen, zodat van ons werk geen spoor blijft. Willen jullie ook een snipper? Dat was onze opdracht. Hij smaakt alleen nog naar papier. Morgen zal hij de weg van alle vlees zijn gegaan. Elke hemelvaart heeft een richting. En misschien is de ster een klomp ijs of metaal die het definitieve gat in de bodem van de feiten slaat, waarop wij altijd opnieuw onze gebrekkige hoop planten. Al op weg uit de kou van het heelal. Op de kou zelf. Onze gisterens en morgens tot een eeuwig vandaag bevriest. Waarom zijn we niet als bomen geboren, zoals Bortas, die dat alles niet aangaat? Of wil je liever een berg zijn? Of een woestijn? Wat zeg jij, Garudek? Waarom staren jullie mij aan als twee stenen? Waarom zijn we daar niet gewoon? En kijken naar de oorlog van de landschappen. Wat willen jullie van mij? Sterf je eigen dood als het leven je niet smaakt. Ik zal jullie niet het graf in helpen. Mij smaakt het ook niet. Gisteren heb ik gedroomd dat ik door New York liep. De buurt was vervallen en door blanken niet bewoond. Voor mij op het trottoir verrees een gouden slang. En toen ik de straat overstak, respectievelijk door de jungle van kokend metaal die de straat was, op het andere trottoir een andere slang. Schitterend blauw. Ik wist in mijn droom, de gouden slang is Azië. De blauwe slang, dat is Afrika. Bij het ontwaken vergat ik het weer. Wij zijn drie werelden. Waarom weet ik dat nu? En ik hoorde een stem zeggen. En zie, er geschiedde een grote aardbeving. Want een engel des Heren, nederdalende uit de hemel, kwam toe. En wentelde de steen af van de deur en zat op dezelfde. En zijn gedaante was gelijk een bliksem. En zijn kleding wit gelijk sneeuw. Ik wil dat allemaal niet meer weten. 1000 jaar is er gelachen om onze drie geliefden. In al het slijk hebben ze zich gewendeld. Alle goten van de wereld zijn ze afgedreven, gesleept door alle bordelen. Onze hoer de vrijheid, onze hoer de gelijkheid, onze hoer de broederschap. Nu wil ik zitten waar gelachen wordt. Vrij tegenover alles wat mij smaakt. Gelijk met mij. Mijn en verder niemands broeder. Jouw vel blijft zwart, zas Portas. Jij, Garudek, blijft een boer. Om jullie wordt gelachen. Mijn plaats is waarom jullie gelachen wordt. Ik lach om jullie. Ik lach om de neger. Ik lach om de boer. Ik lach om de neger die zich wit wil wassen met de vrijheid. Ik lach om de boer die in het masker van de gelijkheid loopt. Ik lach om de stomzinnigheid van de broederschap die mij, Debisson, heer over 400 slaven. Ik hoef maar ja te zeggen. Ja en ja tegen de geheiligde orde van de slavernij. Blind gemaakt heeft Sasportas voor jouw smerige slavenvel. Voor jouw vierbenige boeren draf Kaludek. Het juk in je nek waarmee de ossen in de voer lopen op jouw akker die jou niet toebehoort. Ik wil mijn stuk van de koek van de wereld. Ik zal mijn stuk uitsnijden uit de honger van de wereld. Jullie hebben geen mes. Je hebt me een vlag verscheurd. Ik wil me een nieuwe snijden uit mijn zwarte vel. Ik snij met mijn mes een kruis in de palm van mijn hand. Dat is het afscheid, burger de Bisson. Ik druk jou mijn bloedende hand op je gezicht. Smaakt je mijn bloed? Ik heb gezegd dat de slaven geen thuis hebben. Dat is niet waar. Het thuisland van de slaven is de opstand. Ik ga in de strijd, bewapend met de demoedigingen van mijn leven. Jij hebt me een nieuw wapen in de hand gegeven en ik dank je daarvoor. Kan zijn dat mijn plaats de galg is. En misschien groeit de stropmijl om de hals, terwijl ik met je praat in plaats van je te doden, die ik niets meer schuldig ben dan mijn mes. Maar de dood
is zonder betekenis. En aan de galg zal ik weten dat mijn medeplichtigen de negers van alle rassen zijn. Van wie het aantal groeit met iedere minuut die jij aan jouw slavenhouderstrog doorbrengt. Of tussen de dijen van jouw witte hoer. Als de levenden niet meer kunnen strijden, zullen de doden strijden. Met iedere hartslag van de revolutie groeit er vlees terug op hun botten. Bloed in hun aderen, leven in hun dood. De opstand van de doden zal de oorlog van de landschappen zijn. Onze wapens, de bossen, de bergen, de zeeën, de woestijnen van de wereld. Ik zal bos zijn. Berg, zee, woestijn. Ik, dat is Afrika. Ik, dat is Azië. De beide Amerika's zijn ik. Ik ga met jou, Sasportas. Sterven moeten we allemaal, de Bisson. En dat is alles wat we nog gemeenschappelijk hebben. Na het massacre in Guadeloupe hebben ze midden in een lijkenhoop, allemaal zwart, een blanke gevonden die net zo dood was. Dat kan jou in ieder geval niet meer gebeuren, de Bisson. Jij bent eruit. Blijf! Ik ben bang, Kaloudek, voor de schoonheid van de wereld. Ik weet goed dat zij het masker van het verraad is. Laat mij niet alleen met mijn masker, dat er in mijn vlees groeit. En het doet geen pijn meer. Dood mij voordat ik jullie verraad. Ik vrees, Sasportas, de schande op deze wereld gelukkig te zijn. Zij fluisterde, schreeuwde de Bisson. Maar Kaloudek en Sasportas gingen weg met elkaar. Lieten de Bisson alleen met het verraad dat op hem toegetreden was zoals de slang uit de steen. De Bisson sloot zijn ogen tegen de verleiding zijn eerste liefde in de ogen te kijken, die het verraad was. Het verraad danste. De Bisson drukte zijn handen op zijn ogen. Hij hoorde zijn hart het ritme van de danspassen slaan. Met de hartslag werden ze sneller. De Bisson voelde zijn oogleden tegen zijn handpalmen trillen. Misschien was de dans al opgehouden en dreunde alleen nog zijn hart, terwijl het verraad, de armen misschien over de borsten gekruist, of de handen aan de heupen of al in de schoot vastgeklauwd, met een van begeerte misschien al bevende schaamte uit zwelgende ogen hem, de Bisson, aankeek, die nu zijn ogen met zijn vuisten in zijn oogkassen drukte, uit angst voor zijn honger naar de schande van het geluk. Misschien had het verraad hem al verlaten. Zijn eigen gulzige handen weigerden de Bisson dienst. Hij sloeg zijn ogen op. Het verraad toonde glimlachend zijn borsten, spreide zwijgend zijn dijen. Zijn schoonheid trof de Bisson als een bijl. Hij vergat de bestorming van de Bastille, de hongermars van de 80.000... het einde van de Gironde, hun avondmaal, een dode aan tafel, Saint-Just, de zwarte engel, Danton, de stem van de revolutie, Marat over de dolk gekromd, de gebroken kind van Robespierre, zijn schreeuw toen de beul de blinddoek afrukte, zijn laatste blik vol medelijden op het gejuich van de menigte. De Bisson greep naar zijn laatste herinnering die hem nog niet verlaten had. Een zandstorm voor Las Palmas. Krekels kwamen met het zand op het schip en begeleidden de reis over de Atlantische Oceaan. De Bisson kroop in elkaar tegen de zandstorm, wreef zich het zand uit zijn ogen, hield zijn oren dicht tegen het lied van de krekels. Toen wierp het verraad zich op hem als een hemel. Het geluk van de schaamlippen een morgenrood. U hebt geluisterd naar De Opdracht, een hoorspel naar het gelijknamige toneelstuk van Heiner Müller. De Bisson werd gespeeld door Reinier Heideman, Kaloudek door Guus Hoes en Sasportas door Lou Landré.
Verder hoorde u de stemmen van Gert Smit, Frits Bloemink, Bert Stegeman en Maria Lindes. Verbindende teksten, Louis Houet. De vertaling was van Leon van der Zanden. Techniek, John van Waas en Leon Dubois. Productie, Ginny van Duren. Regie, Johan Dronkers.